heel grappig als ik voor de eerste keer bij iemand kom. En voor de Zeeuwse hebben we afgesproken via de mail. Je ziet natuurlijk mijn naam staan, Verhagen, een hele Zeeuwse achternaam. En dan kom ik binnen en dan zie ik al een soort frons verschijnen van... Hé, die is niet helemaal Zeeuws. Niet iedereen durft het te vragen. En dan kan ik ook uitleggen. Mijn vader komt uit Zeeland, geboren en getogen. En mijn moeder, haar ouders komen uit Indonesië. Dus ik ben een mengelmoes van twee werelden of een... Ja, dat. En ik heb een enorme passie voor schrijven en het vertellen van verhalen. Dat heb ik echt al van kleins af aan. Vanaf het moment dat ik een pen kon vasthouden, riep ik al, ik wil schrijfster worden tegen mijn ouders. Dan zei moeder altijd, ga eerst maar eens een echt vak leren. Nou, goedemorgen allemaal en welkom bij een nieuwe video. Ik ben de bedenker van De Zeeuwse. En dat is een platform waar gastbloggers ook een platform krijgen. Waar ik blog, artikelen schrijf, waar ik vlog voor Zeeland, over Zeeland. Ik heb iets heel erg leuks. Iets heel erg leuks. En dat ga ik gelijk even laten zien. Kijk, daar staan de mensen van Omroep Zeeland. En die gaan mij vandaag een dagje volgen. Ik ben het eigenlijk gestart omdat ik zelf datgene miste in Zeeland. Ik was van mening dat we in Zeeland erg gericht waren op de toerist. En toen dacht ik, ja maar nee, ik ben jong, ik woon in Zeeland en ik wil ook weten waar ik lekker kan eten, waar de nieuwste leuke hotspots zijn, waar een leuk festival is. En dat bleef maar groeien en de likes op Facebook bleven ook groeien. Ik heb echt momenten gehad dat ik mezelf bijna aan het knijpen was van, hè? En nu lopen we tegen de 10.000 aan en denk ik, jeetje. Dat had ik nooit kunnen denken. Ik vind het superleuk, want ik mag elke dag doen waar ik het meeste van hou. Het is hard werken, want ik werk soms 50, 60 uur in de week. Dus het is niet zomaar iets. Maar ik krijg er zoveel energie van. Nou, we gaan nu naar Domburg. En het is nog maar sinds mei geopend. Twee enorm bevlogen, passionele ondernemers die dit gestart zijn. Maar die hebben zoiets gaafs neergezet dat dat is echt heel tof. Hi. Goedemorgen. Hi. Komt over 1,5 week een nieuwe kaart. Dus ik ben heel erg benieuwd wat er allemaal op de kaart komt. Vooral inderdaad kop en kont. Het is een gerechtje heeft Marijn verzonnen. Voor mij ook heel belangrijk dat ik of een nieuw artikel kan schrijven of het oude artikel kan bijwerken. Kan schaven en ik vind het ook altijd leuk om even de ondernemer weer te bezoeken en even bij te kletsen. Ja, maar de marshmallow blijft dan... Eigenlijk het idee blijft hetzelfde. Ja. Wat natuurlijk heel belangrijk is, hij heeft heel veel volgers. En iedereen zit tegenwoordig op telefoon te kijken, social media. En wat er eigenlijk gebeurt is als er af en toe zo'n berichtje de wereld in helpen dat we nog bestaan, dat we nieuw zijn. En dit is dan ook veranderd? En dat blijft hetzelfde. Dus, acties, nieuwe kaart. Heb je dit al geproefd? Dat doet ze gewoon heel goed. Tartetijn van appel en bloed. Ik denk dat we alleen over voor dat gerecht al een stuk moeten doen. Ja. En dan gewoon als titel kop en kont. Ja. Dat is toch hilarisch? En ook Ik probeer daar heel zuiver mee om te gaan. Ik ben van tevoren, zeg ik ook al tegen de ondernemer, als ik het niks vind op het moment dat ik het bezoek, dan houdt de deal op. Dan hoef ik het geld ook niet, maar dan zal ik er ook niets over schrijven. Als ik het niks vind, lees je het niet. Dus ik zal nooit een aanbeveling doen waar ik niet ben geweest en wat ik niet zelf heb getest. Super lekker. Heel lekker. Ja, dit is de passie die ik herken. Zelf als ondernemer, maar die ik ook graag wil vertellen aan anderen. Heel gaaf. Ik mag ook nog eens mijn lievelingsplekje in Zeeland laten zien aan jullie. Ik ben in Domburg opgegroeid, dus dat is wel echt een plek waar ik heel graag kom. Waar ik heel vaak met mijn auto ook langs rijd. Als ik dan in Domburg ben, dan schiet ik over Westkapelle terug naar huis en dan even langs de dijk. Ja, dus de wind en de zee en de woestheid van de zee die tegen de palen aanslaat. En weet je, het waait gewoon gelijk mijn hoofd leeg. Als ik hier 10 minuten sta of een kwartier, dan is het ook goed. Ja, Zeeland is natuurlijk een groot gedeelte van mijn succes. Ik denk dat ik heel veel inspiratie put uit Zeeland en de mensen die er wonen in Zeeland. En andersom. Ja, ik ben super gelukkig in Zeeland. Ja, ik hou wel echt ook van reizen. Dus we hebben als gezin ook echt heel veel plekken op de wereld gezien. Maar als ik dan in Zeeland terugkom, denk ik,
Ik ben weer thuis. Ik ben gelukkig in Zeeland.